So it's left to Eric van der Aarden to take up the chase. Kelly blijft zitten. Anderson kijkt uiteraard om. Sean Kelly sticks where he is. Anderson keeps a lookout. Leekens has just made a big effort. So van der Aarden stays away. Verhoeven reageert nu toch en Phil Anderson countert hem al meteen. En meteen heeft hij een kloof geslagen. Rudy Rogiers nu recht op de trap. Rudy Rogiers goes, but Anderson goes with... Van der Velde blijft dus rijden. Om de voorsprong van Le Monde binnen de perken te houden. En dan kan het moment komen waarop Van der Aarden zal springen. In volle beklimming dus van de Berendries. 10e van de 13 hellingen. Johan van der Velde voor Rudy Daans. Heeft al bergen werk verzet deze Johan van der Velde. Maar het zou wel eens een duel kunnen worden tussen Van der Aarden en Kelly voor de zege. En Sergeant dus in tweede positie. Achter Adrie van der Poel. Die weer helemaal zichzelf lijkt te worden in deze ronde van Vlaanderen. Adrie van der Poel. Gegripeerd in februari. Helemaal van de kaart. Geraakte maar niet in conditie. Maar nu toch een van de beteren. Daar werden dan ook heel wat beschouwingen aan vastgeknoopt. Wie zal zijn maats voluit het werk durven laten doen in de achtervolging op een groepje vroege aanvallers? Dan zal de maats willen sparen. Want er is allemaal niets van uitgekomen. Maar we zien nu wel het omgekeerde. Bijna alle ploegen op die van der Poel na hebben maar één man hier. En ze hebben weinig volk daarachter. En de grote zitten dus voorin. En daar wordt dan weinig achter gejaagd, weinig achter gedaan. Want weinig ploegen hebben in die tweede groep ook numeriek de kracht om wat te doen tegen deze aanvallers. Massavolk ook weer op de Berendries. Profiteren om toch nog eens wat te proberen. Beseft ook dat als hij niet gaat, de zaak bekeken is je moet maar voor eens, hem. Je moet eerst echt op de tanden bijten om in het wiel te blijven. En Fignon. Je ziet hier hoe een Piper naar achter komt, hoe moeilijk hij het heeft. Ook Alcantara heeft het heel moeilijk. Ja. Ja, bij Piper is de snee eraf. Ik denk dat hij het heel moeilijk gaat hebben op de muur van Gerardsbergen, omdat toch ook, dat is een slecht voorteken. Ja, inderdaad, Calcaterra en Piper eraf zoals jullie zien. En Fignon ging ongelooflijk sterk door en dan inderdaad... Nou, zijn rit. Vorig jaar in de Waalse Pijl alleen voorop. Nu toch niet goed gedaald in Milaan-San Remo. Denk aan de valpartij in de ploegentijdrit vorig jaar op het einde. In de laatste rechte lijn. Toen Sørensen viel ook met Argentin in de Tour. Ja, maar het is geen voordeel met die heel kaarsrechte vorken. Hè. Ja. En die rijden daarmee. Hè? De stuurvaardigheid is verminderd voor een heel stuk. Voilà, ja. Dus de schoppenmodel is een stuk beter. Durand is vooraan terug bij. Komt terwijl we hier Hodge vooraan hebben. Steven Hodge, Australiër, met Schmil opnieuw bij. Dat is een Berendries. Ja, we zijn op de Berendries nu. Hè? Steven Hodge. Dat is een lange beklimming. Schmil. De grote blijven nog altijd een beetje verborgen zitten. Ze laten nog altijd de anderen het werk opknappen. Ze blijven op de achtergrond. Ze denken allemaal aan de muur dat het daar gaat gebeuren. Hè. Maar ik vind dit een berg om toch iets te laten zien. Hier is het toch een ideale berg. Rudy Daans is ook gemakkelijk. Ja, 32 kilometer nog van de top af tot de finish. 32. Hodge, Schmil. Dat zijn de eerste twee hier op de Berendries.
Nee, de favorieten ze laten lang op zich wachten. Nee, dat gaat niet echt hoor. Hè. Nee. Dat is toch jammer. Ja. Misschien zou ik nu wel blij geweest zijn als ik daar zelf zou bij gezeten hebben. Dat het niet zo vlug ging, maar ik vind het toch een beetje... Meer renners willen gaan rijden. Deze ploegen zijn ook nog sterk vertegenwoordigd daar. Om dus dat achtervolgingswerk stil te houden. Voilà. Het is de ploeg van Jalabert blijkbaar die in het peloton rijdt. Dat wilde ik juist vertellen als er nu nog renners terugkomen. Hè, vanuit de achtergrond, omdat het tempo nu ligt het overal stil. En als er nu nog een paar renners terug kunnen komen, dat ze zich kunnen met de mens of 4, met de renner of 4 de achtervolging op gang brengen, dan gaan ze snel terugkomen natuurlijk. Hier de Berendries, maar er komt voorlopig niks los in die kopgroep. En een massavolk hier op de Berendries langs weerszijden met 2, 3 tot 4 dubbele rijen. En daartussen gaan die renners naar omhoog met Museo daarachteraan. Het is Berendries die aan het commando rijdt. En Bottario, zoals ook op de Molenberg, steeds achteraan met naast zich Chiandri. Inderdaad, hier achteraan zien we ze. Here it is, behind Edwig van Hooijdonk, and Carlo Bowmans is going to stamp the message out on the climb of the Berendries, followed by Schmil. Just behind Schmil is Van Hooijdonk. Van Hooijdonk is the rider who should cause the concern because he knows the Tour of Flanders so well. He won it first as an amateur, which is over a shorter distance, of course, and twice as a professional. He's also had a third place as well. And Bowman is keeping the pace high here in the hope he will stop anybody launching an attack which could cause a surprise. And he's doing a fine job for Museu. And this is the scene at the back, and our old friend Fabio Roscioli is having to bury himself a little bit on this climb, and so too is Dario Battaro, and I think slipping away from the field at last here is our old friend Rob Harmeling. He was at the front at the bottom, and now I'm afraid he looks as though, well, judging by his face, it is goodbye this time. Museu reageert de eerste keer op de Berendries op 32 kilometer van de streep. Fel, krachtig, gretig, maar als hij omkijkt, ziet hij zwart bij André Schmil naderen. Onthouden vandaar deze formule. We zijn dus nog bezig met opgenomen beelden. In werkelijkheid zijn ze op de Berendries gekomen rond 3:20. Betekent een kleine 3 kwartier geleden. En straks gaan we dan rechtstreeks in de finale gaan. Zo ongeveer de laatste. Is trying to regain the group. I was saying that 3 days of Japan that Berendries has suddenly jumped up on our screen exactly in time, having taken the time trial. In second spot, Gonchenkov took that. Rochard of Festina was in third spot. And at the end of it all, in the final classification of the 3 days of Japan, was watching Chimil plow up here on this climb. Ekimov was the overall victor ahead of Peters, with Ludwig in third spot. To give you some idea of the form of the riders who've just come into this race from something which finished a couple of days ago, using some of the similar roads we've been using today. Chimil ploughing away at the front. So the Berendries climb has taken its toll on Berendries. He tried to go away, but he's caught back now. He's the rider that was involved in that contretemps with the Commissaire's car on the climb of the Haut Quaremont in 1989 in the Tour of Flanders when he was knocked off. Now, is this is Joe Plankert? Joe Plankert, the younger member of the great Plankert racing family, he's decided he's going to try and get across to those riders. Lotto, as you said earlier, want to win a lot more races in Belgium. They've brought on board a lot more foreigners. It used to be the policy of the Lotto team only to employ Belgians because this is a national Belgian lottery, but they have brought on board Demonadine Abdou-Japarov this year and Laurent Madouas for the stage races, so they're looking for some success at home, which is probably why Joe Plankert is trying to jump across this gap, but 30 seconds gap on your own is very difficult indeed. Tangle his bike. Now, we don't know what happened. We just cut back to it. It's happened in the chase group, and Museo, well, he looks as though he's calm, but no, he isn't. The bike's gone down now. He's absolutely fuming, in fact. He can't get his wheel back in because I think the gears are broken.
And what has happened, I don't know. He's been in collision with Bruno Boscardin. There is Boscardin also wanting help. I'm just wondering where the cars are, Paul. They're taking some time. Well, that's the big problem about the Tour of Flanders. When there are splits, the cars are a long way down. We get a chance here to have a look. In fact, Boscardin was looking over his shoulder, not paying attention. He's just ridden into the back wheel of Johan Museeuw, so that was not Museeuw's fault. He got caught up, I think, with his... Naar Berendries, Sørensen, wint van Jalabert. Kijk eens aan. Wat krijgen we nu? Die sterke Jalabert. Voorbijgereden door Ballerini nu ook. Wat is dat nog allemaal aan sensaties in die finale. Daar waar hij dacht Jalabert veruit de sterkste. Die kent hier op zijn minst een kwaad moment. Now with Rolf Sørensen of Denmark. Well, this is a big turnaround and they can be completely unawares what has happened behind. The world champion appears to be out of the race now, brought down there by Bruno Boscardin. It's the sort of accident I must have seen dozens of times, both among club cyclists and professionals alike. You look to the right and your back wheel is collided into by another rider. And while all that's happening at the back, the race is changing its face at the front, but that is remarkable to see Laurent Jalabert drop like that. It actually reminds me of the Liège-Bastogne-Liège when he attacked at some 100 kilometres from the finish. He just won the Flèche Wallonne. He thought he was the strongest man in the world, and that may be what he felt today. He was attacking from 45, 50 kilometres out in this race, and he maybe has just over-assumed on his forces. And now what has happened is Ballerini has come by him. He's got two riders at the head of the buffet. Van Schmielen, Museeuw wordt Gisdon gegrepen. Een groep van 50 man trekt richting Brakel. En daar grijpt... There are still 3 climbs remaining, the Ten Bosch and the Muur, the big one, and of course the Bosberg just before the... Of gaat hij controleren? Van de kop af controleren. Ook Nardello gaat mee. Hinkepie ongerust. Komt er nog iemand terug? Van Petergem haast in slow motion. Er is ook zo weinig plaats om aan te vallen. Sørensen nu wel in laatste positie. Misalia trekt nu de kop. Van Petergem en Museeuw. Mijns inziens de 2 sterke mannen. Museeuw zag je. Het groepje met de Rodriguez, Wouters, Sberg, Bodrogi, Zanini. Veel te veel afstoppers. Hoi, Nico Matan, Scholz. Die hangt er nog altijd tussen. Armstrong, Scholz een van die vroege vluchters. Recht op de trappers. Nog helemaal leeg. Wat helpt dan nog? Niet veel meer. Karakter. Dat is het belangrijkste op dat moment. Vindtrøjet igen, tror jeg. Kommer op her. Ja, godt bud, hvis de holder hjem. Jamen, et godt bud, hvis den der gruppe holder hjem, så prøver Ludvig Kirsten at køre alene. Og det gør han efter de passerer muren, det tror jeg. Og hvem skulle egentlig forhindre ham i det? De er jo godt slidte, alle dem, der sidder der fremme. Kommer vi igen ind, hvor der skal være lidt position. All the gap is, and Discovery have a lot of firepower back there. We estimate possibly 5 riders in that group from Discovery Channel. Difficult moves here. Everybody is starting to get very nervous, waiting for the moves, wanting to be present in the moves, but wanting to hold back that little bit of energy for the big final push over the Mur de Grammont, where you have to have all of your capabilities. Seconds, that gap seems to have been stuck there. But look at this now. There is the man in the passive face, wearing the armbands of a world champion. Lance Armstrong is just warning them what might come in July. Just get a feel of his back wheel now. He's come back into this race from the second group somehow, but right now he is doing this for George Hincapie. Look at the face of Ekimov, third wheel. Hincapie is in there, but staying in the comfort of the peloton. Well, that's answered any doubt that anybody had after his 144th place in the prologue of Paris-Nice. Lance Armstrong is back, getting himself nice and comfortable, getting himself ready for the showdown, and he's got a... They're on the climb now of the Berendries, taking them to 38 kilometres from the finish of the race. 14 riders survive here, and the man doing the pacemaking as we get into that corridor of people is Filippo Pozzato, the winner of Milan-San Remo, now riding for his world champion teammate Tom Bonen, who sits there in second place. On his shoulder, the Olympic champion Paolo Bettini. The 3 of them
on the same team. What a start to the season this team has had as well. So dominating races like the Tour of Qatar, dominating the first two stages of Tirreno Adriatico, the Olympic champion over there on the right-hand side. This is a brilliant team that has been constructed. They may not be a team for the big 3-day stage races, but when it comes to one-day racing, this team is almost unbeatable. Well, they've ridden so well. Just look at the faces of these three guys. Just occasionally a twitch from Pozzato. I think he's feeling the pace a little bit now, but then he starts to almost smile again. En een aantal landgenoten. En niet de minste. De Volder, Nuyens, Gilbert. Weliswaar niet allemaal genoemd bij de topfavorieten, maar net in de laag daaronder. En als Nuyens meegaat, dan kun je ervan op aan dat dit een cruciale fase is. Die heeft namelijk al de tijd genomen om eens rond te kijken. En vooral goed rond te luisteren. Hoe zit het met de ademhaling van de zogeheten grote mannen? Hier zitten ze. Met Barredo, die werkt voor Tom Bonen. Het gewicht op de schouders van Tom. Die nu zelf hier gaat attackeren. Tom Bonen met de reactie op de flanken van de Berendries. Ballan goed mee, Cancellara onmiddellijk daarachter. Een viertal. Bij de rest blijft het allemaal even plakken. Bonen die doortrekt. En dat is toch ook voor zijn doen vroeg in de race. Hij moet heel vroeg zijn gewicht in de strijd gooien. En Ballan gaat meer af. Ja, intussen is het Langeveld van die Duivelse Sebastian Langeveld, de ex-crosser, die hier schittert in de Ronde van Vlaanderen. Bonen was bijna boven, bijna bij het groepje, maar Langeveld gaat nog even prikken. Gaat nog heel makkelijk over die top. Kijk nog eens achterom. Wat speelt hij met de pedalen, zeg. Fabian Cancellara wil van achteruit en komt nu in het zog van... A great advantage, and depending on the weather, if it's wet weather, well then the tactics are much more important. But here today, you have to know the terrain, where to go to the front. And as we can see here, we come into hills again with Pozzato here, just storing it up once again. And all of those riders would know this route very well. Pozzato, Bonen would know it very well. And I was just reading there on some of the papers, the Francaise de Joux riders, they did it on Friday. They went out and did the last, I think it was 130 or 140 kilometres, just to get to know that final. If you're not, if you haven't it clear in your mind or clear in your head, you've got to do that to get to know. And that is so important, because the positioning is very, very important in this one when you get into the last 50, 60 kilometres. 43 kilometres still to go. Then they are on Berendries. This is another tarmac climb. And for once, Pipo Pozzato looks like he's actually beginning to work here, although he's looking over his shoulder, flicks the elbow for Tom Bonen to come through and do some work. Er komt nog één mannetje terug in dat groepje, net voor de Berendries. Dat is Eisel. Eisel keert terug. En dan 100 meter voorsprong op de G3. Op het tweede groepje, zeg maar. En het valt weer stil. Perfect gecounterd, die aanval van die tegenreactie van Leif Hoste door de Volder, die er afstopt als de beste. Het valt hier weer stil. Het is wachten op de volgende demarrage. Eisel meteen door naar de kop, misschien zou kunnen. Wachten op de volgende aanval. Wat mij interesseert, Renaat, heb jij nog wat gezien? You've got skills. Onto the Berendries they come. Another man just behind him. There's something on the left hand side of Yepes. De squeeze. Le meilleur moyen de ne pas se faire attaquer, c'est d'attaquer. Eh bien, chapeau le laiton. Dans Berendries, s'il vous plaît. Et Van Aert va chercher. Attaque de squeeze. De ligne. Et Van Aert, c'est pas y aller. Non, attention. Il a pas envie d'y aller. On lui dit laisse faire. Mais là, il y a une information quand même. Là, ouais. Je suis plutôt surpris. Hein. Mais je pense que s'il avait des jambes, il serait avec, non? Oui, j'ai la sensation qu'il a serré le moteur en tous les cas là. Attention. Fred Wright, deuxième position, c'est qui? C'est Matteo Trentin qui essaye de faire la jonction, alors que Bert Van der Berg, qui était dans l'échappée matinale, est distancé. Allez, on retrouve le groupe de tête avec Tige Benoît, avec Dylan Van Baarle, Mats Pedersen. Et c'est Fred Wright maintenant avec Carlos Cano qui a un petit peu de mal à tenir. Attention, Van der Poel y va. Mathieu Van der Poel avec Julien Lafilippe, avec Stéphane Kung également.